Zutphen, een stad van 47.000 inwoners. De stad is ontstaan in de 8e eeuw en kreeg in de 12e eeuw stadsrechten. Zij is ontstaan op een rivierduin aan de IJssel. De IJssel was een van de belangrijkste handelswegen voor de stad. Dit zorgde ervoor dat de stad helemaal opbloeide. Zutphen heeft haar geschiedenis goed doorstaan. En dit is goed terug te zien in de stad. Daarnaast is Zutphen heel groen en omringd door natuur. Op dit plein wordt op de donderdag en zaterdag markt gehouden. Ook heeft Zutphen nog steeds veel kleine nijverheid en speciaalzaken. De wijk De Hoven, een arbeiderswijk aan de andere kant van de IJssel. Leesten, een metafoorwijk. Bij het ontwerpen van deze wijk hebben ze gebruik gemaakt van verschillende vormen. Echte Nederlandse planologie, gebouwd in de jaren 90 tot 2010. De auto wordt grote delen van de wijk gewijd. De meeste handel en industrie in Zutphen is in de grafische sector. Zutphen bouwt aan de toekomst en streeft naar innovativiteit. De stad heeft een grote verscheidenheid aan monumentale panden tot moderne bouwwerken.